Ik ben Bob. Ik heb besloten om voor de beweging ervaringsdeskundigheid te kiezen omdat ik eigenlijk een ervaringsdeskundige nodig had tijdens mijn driedubbele rol als echtgenoot, schoonzoon, mantelzorger en ervaringswerker, ofwel peer support worker. Tijdens die periode bestond mijn leven uit zorgen voor anderen en burn-outs. Naast die burn-outs kampte ik met wat somatische klachten. Wat maakte dat ik amper kon lopen en ik constant benauwd had. Zonder steun moest ik alles ad hoc regelen en oplossen. Mijn huisarts weet alle klachten aan stress. Mijn brein voelde alleen pijn en benauwdheid en erkende geen stress. Ikzelf wist ook niks aan mijn stressbestendigheid te doen en ik kon de situatie niet veranderen. Naast de stress thuis, in verband met de mantelzorg voor de ouders van mijn vrouw, kregen zij en ik druk vanuit de uitkerende instanties. Ik vooral moest reïntegreren. Een ervaringsdeskundige had ons hierbij kunnen ondersteunen. Op een gegeven moment, naar aanleiding van mijn vraag aan mijn huisarts, dat maakt dat ik steeds uitval, heeft hij een diagnosestelling geregeld. Complexe posttraumatische stresssyndroom, onder andere, was de uitslag bij 2 verschillende instellingen. Maar geen van beide hadden de faciliteiten om mij te behandelen of vonden het te gevaarlijk om eraan te gaan sleutelen. De psychiater bij een van die instellingen suggereerde dat ik mijn ervaringen moest inzetten om anderen te helpen. De bierput was geopend. Ik kreeg om de haverklap flashbacks van alle taferelen waarin ik mishandeld en misbruikt werd. Mijn vrouw vond de lotgenotengroep online. Mijn enige steun was toen virtueel. Daar werden allerlei behandelmethodes genoemd. Ik ben als een bezetene alle diagnoses en behandelmethodes onder de loep gaan nemen. Ik ben zelf gestart met een oriëntatiejaar SPV. Door een gebrek aan financiën en omdat ik nog steeds in een isolement zat, kon ik daar niet mee doorgaan. Wel wist ik een studieverklaring criminologie binnen te slepen. Op een verjaardagsfeest sprak ik iemand die mij attendeerde op een opleiding ervaringsdeskundigheid. Met veel moeite wist ik die vergoed te krijgen van de uitkerende instantie. Ik was herstellende. Nu ben ik zo goed als hersteld. Al is dat een levenslange doorlopend proces.
Mijn herstel heb ik voor 80% te danken aan trainingen en cursussen naast mijn netwerk aan een kleine groep vrienden en online lotgenoten. Ik volg nu een cursus. Ik ga straks mentalization-based therapy in en wil mezelf professionaliseren als ervaringsdeskundige. Tijdens mijn vakantie in de VS wist ik via een opleiding me op te werken tot Certified Peer Support Specialist en werd aangenomen voor een betaalde baan met een salaris van €13,50 per uur. Mijn collega daar, die op hetzelfde tijdstip aangenomen werd, heeft nu een opslag gekregen en krijgt €15 per uur. Dit heeft mijn eigen dunk erg goed gedaan en mij gemotiveerd om de noodzakelijke inzet van professionele ervaringsdeskundigen hier te promoten. Deze motivatie haalt me steeds meer uit mijn isolement. Daarnaast werd ik steeds meer zelfverzekerd. Zelf zit ik niet in het veld als ervaringsdeskundige, omdat ik mezelf er nog niet professioneel genoeg voor vind. Wel word ik benaderd om mijn verhaal te vertellen en af en toe nemen mensen contact met mij op als ze radeloos zijn. Ik heb te veel de neiging om als een soort raadgever te werk te gaan en ik laat me vaak in die rol drukken. Daar ik hyperempathisch ben en mezelf nog te kwetsbaar voel, wil ik eerst mijn netwerk aan steun uitbreiden en een soort beschermingslaag creëren voor mezelf. Ik wil een uitgebreide opleiding volgen met praktijktraining en stage. Dit gaat niet goed. Go. Totdat ik een uitgebreide opleiding kan volgen met praktijktraining en stage, vind ik het slimmer en veiliger voor mijzelf en anderen om achter de schermen te blijven. Ik heb een bepaalde visie. Mijn visie op de toekomst in de hulpverlening is gebaseerd op datgene wat ik zelf nodig had en wat ik bij anderen gezien heb die als nummers behandeld worden en volgestopt worden met psychofarmaca. Ik zat al jaren in een isolement en ben nog steeds werkloos. Mijn stressbestendigheid is nog steeds te laag. Mijn jobcoach en SPV'er staan erop dat ik het reïntegreren rustig aanpak
uit voorzorg voor een terugval. Ik verveel me suf thuis. Een leven op bijstandsniveau en onder bewindvoering is niks voor mij. Ik zou mezelf soms in tweeën willen splitsen om mezelf te kunnen ondersteunen. Tot slot. Professionele ervaringsdeskundigen, ofwel Certified Peer Support Specialists, vullen de hiaten die bestaan tussen de reguliere hulpverlening en de cliënt. Door hun ervaringen en herstel te delen, zijn ervaringsdeskundigen inspirerend, motiverend en hoopgevend. In de GGZ kunnen ze de overspoelde hulpverleners ondersteunen en een boel opvangen. Wat betreft de arbeidsmarkt kan ik zeggen dat een goede 60% van arbeidsongeschikten die door psychische aandoeningen werkloos zijn geraakt, met hulp van ervaringsdeskundigen weer aan de bak kunnen. Eventueel als betaalde ervaringsdeskundigen. Om dit te realiseren is een nauwe samenwerking nodig tussen de huidige ervaringsdeskundigen, GGZ-medewerkers, uitkennende instanties en last but not least bestuurders, wethouders, kamerleden en de overheid. Een cultuur van ieder voor zich. En kijk mij eens, is funest voor deze beweging. Ja, er moeten per probleem expertisecentra komen. Maar zoals het nu gaat, zijn er te veel kleine organisaties zonder of met te weinig expertise. En de experts zitten niet gezien en gefrustreerd thuis hun duimen te draaien.